belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Voor de 6 vakbonden die zijn verenigd in het blok van 6 is er geen alternatief. Alleen als de korting van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden voor ambtenaren van tafel gaat, stoppen we met actie voeren. Tot die tijd zullen we op alle mogelijke manieren druk uitoefenen op de regering om ervoor te zorgen dat ze akkoord gaan met onze eisen. Dat hebben vertegenwoordigers van de APVO, NAPB, Straf, SAP, STSK en Doen gezegd. Werknemers van de Griffie van het parlement zijn niet tevreden met aanstaande veranderingen die het parlement wil doorvoeren. Daarom bleven ze gisteren in de vergaderzaal staan, zodat de vergadering voor de wijziging van hun arbeidsomstandigheden niet door kan gaan. Na tussenkomst van de vakbond is inmiddels besloten de vergadering uit te stellen en later te behandelen. Ook hoopt het personeel van de Griffie dat er de komende tijd naar hen geluisterd zal worden. Vandaag begint de inhoudelijke behandeling van de zogenaamde Marnix-zaak. Daar staan 3 agenten terecht die op 7 september vorig jaar bij een drugscontrole 25 leerlingen van het Marnix College onterecht de opdracht hebben gegeven hun broek en onderbroek naar beneden te doen. Ook moesten de jongeren tot 2 maal toe bukken. Eerder concludeerde de Landsrecherche dat er geen grondslag was voor deze grondige controle. Volgens het Openbaar Ministerie bestaat het dossier van de zaak uit meer dan 800 pagina's en zal de behandeling waarschijnlijk de hele dag in beslag nemen. In het kader van Prinsjesdag organiseerde de vertegenwoordiging van Nederland gisteren een activiteit voor zo'n 80 leerlingen van HAVO 4 en VWO 5. Het ging om leerlingen van 7 verschillende HAVO-VWO-scholen op Curaçao. Zij moesten in groepen een fictieve politieke partij oprichten en aangeven wat zij belangrijk vinden in een regeerplan voor Curaçao. Uiteindelijk wonnen de leerlingen van het Sky College, de School Avançada Integra Humanista. Zij hadden de meest overtuigende plannen voor Curaçao. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar meia hora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Tijdens Prinsjesdag gaf koning Willem-Alexander aan dat het Nederlandse kabinet 16 miljoen euro extra uittrekt om mensen met een kleine portemonnee te helpen in Bonaire, Saba en Stesia. De hogere prijzen voor energie en benzine worden gecompenseerd. Het basispensioen gaat net als de kinderbijslag omhoog en de kinderopvang wordt voor alle ouders goedkoper. Voor wat betreft Curaçao, Aruba en Sint Maarten, landen binnen het Koninkrijk, gaf de koning aan dat hij hoopte dat er de komende jaren meer wordt samengewerkt. 2 overvallers die gisteren het oudere vrouw wilden overvallen zijn er zonder geld vandoor gegaan. Ze drongen haar woning aan de George Maduro-weg binnen en dreigden de vrouw dood te schieten als ze niet snel zou zeggen waar haar geld lag. De vrouw was niet bang, gaf aan dat ze COVID had en toch snel dood zou gaan. Ze riep de inbrekers op dan maar te schieten. De 2 werden bang en renden weg uit het huis. De Curaçaose voetbalselectie is gisteren vertrokken naar Indonesië. Daar speelt het team 2 vriendschappelijke wedstrijden. 23 spelers zijn geselecteerd en zijn onderweg om de kleuren van Curaçao te verdedigen. We hebben net een mooie wedstrijd gehad hier bij de vertegenwoordiging. Scholieren, 7 verschillende scholen op Curaçao hebben een presentatie gemaakt van wat zij zouden doen als zij in de regering zouden zitten. De winnaar hebben we net gesproken, Sky. Hoe vond je het gaan, de presentaties?
Ja, fantastisch. Ik ben nu 8 weken op het eiland en als ik de energie zie die hier zit, ja, dat is echt heel mooi. Er waren 7 presentaties. Het onderwerp duurzaamheid, dat kwam Steeds terug, hè? steeds terug. Vond ik echt heel inspirerend. Geeft ook hoop. Ook de inzet, het verhaal dat de jongeren deden, was echt mooi. Ja, het geeft hoop. Het geeft hoop, hè? Want de jongeren hebben het serieus genomen. Ze kregen 100 miljoen om te verdelen. Nou, heel veel ging naar duurzaamheid, maar ook naar openbaar vervoer, milieu, onderwijs, dat soort zaken. Dat vinden ze belangrijk. Ja, je hoorde eigenlijk 3 thema's terugkomen. Dat was hoofdzakelijk dus duurzaamheid, maar onderwijs was ook een belangrijk onderwerp dat ze alle 3 benoemden. En infrastructuur en dan ook vooral kijken naar openbaar vervoer. Dus mooi om die thema's terug te zien komen. Ja. Laten we hopen dat de politici die willen er wat moois uit kunnen halen. Jazeker, nou, dat vind ik echt interessant. Sowieso is dit een event dat wij hier vaker doen, dus daar gaan we ook zeker mee door. En we vinden het ook heel interessant om te kijken hoe we met deze jongeren ook door kunnen gaan. Dus ja. We houden ze in de gaten. Bedankt. Tuurlijk, dank u wel. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.